was good? Kelfam, ik ben hier met Jeremy. Jeremy. Yo, what up? Jerry. Ik ben er. Dit is de oude paprika, dit is de nieuwe paprika. Deze is van een week geleden. Ik wil de nieuwe paprika. Deze is van gisteren. Ik ben te gast. Nee, ik wil gewoon een nieuwe paprika. Nee, ik ben er iets te egoïstisch voor. Okay. We gaan een steempje schaden om wie hem verdient. Ja. Eén keer, niet drie keer, niet vijf keer. Best staat de six. Nee, hou op één keer. Daar. Fuck! Je mag een oude verschrokken. Oké, je mag de nieuwe. Oh, oké. Ik geef niet de nieuwe. Maar ik lust het helemaal niet. Altijd zijn mensen die dan zeggen, oké, gaan we even proberen. Zeggen ze, oh, het is best wel lekker. Let op. Zo, gaat het zo. Even rustig. Oh, lekker! Oh, ik zei het! Jezus, dat is lekker zeg! Niet dan. Kan je dat groen ook eten? Nee, nou. Bro, wat is lekker zeg! Hey, what the fuck man, geef me die paprika, zit ik helemaal onder paprika. Dat heb je niet verteld. Ja, je mag je handjes wel even wassen onder mijn kraantje. Mocht je niet weten wie deze jongen is die nu zijn handjes aan het wassen is. Dit is Jeremy, hij is van zijn eigen kanaal Jeremy Vriezer. Of van Dagelijks HD, waar jullie hem ongetwijfeld misschien eventueel ooit van gekend kunnen hebben. Of wel of niet, ik weet het niet. Deze introductie was onwijs goed. Mocht je mij nog niet kennen trouwens, omdat je waarschijnlijk de video van Jeremy wel hebt gezien. Ik ben Kelvin. Ik ben het feest in de persoonlijke vorm. Ik ben de party. Hij is de Z in het alfabet. Yeah! We gaan vandaag iets erg interessants doen. Laat eens weten. We gaan echt genieten vandaag. Genieten. We hebben een tijdje geleden een foto geplaatst waarin ik jullie Kelfam vroeg om wat vragen in te sturen. En zo gek mogelijk. En nu zou je verwachten dat we een normale Q&A gaan doen. Maar als je een beetje weet wie ik ben en wat ik doe, doe ik eigenlijk nooit dingen op de normale manier. Ik wil even een twist aangeven. Oké. Ik ben helemaal benieuwd nu. We gaan het volgende doen. Om de beurt gaan we de vraag oplezen onder die foto. Of het is een vraag die je opleest, of het is een vraag die je hebt bedacht. En je moet de ander raden of het een vraag is die er echt onder stond of dat je hem bedacht hebt. Als je het fout hebt, moet je de vraag antwoorden. En als je het goed hebt, hoef je niet per se de vraag te beantwoorden. Oké. Okay. Maar als ik het leuk vind, doe ik het wel. Ja, dat mag ja, dus ja. Niet. Nee, dat is dus verboden. Maar wat nou als ik hem zo graag wil beantwoorden? Dan zie ik het een keer door de vingers. Nee, maar mag eigenlijk niet. Nee, nu ga je weer langs je eigen regels heen. Wow. Tijd voor ronde 1. Ting, ting, ting. Ding, ding, ding. Paulien Pap vraagt, als je een kat eet, ben je dan kaknies? Als je een kat eet, ben je dan kaknies? En nu, wat moet ik nu eigenlijk doen? Ik heb eenmaal gegooid. Nu moet je raden of dit echt een vraag is. Of niet. Of dat ik dit nu net bedacht heb in mijn creatieve, briljante brein. Nou, je zei wel een hele specifieke voor- en achternaam. Okay. Ik denk dat dat wel een echte vraag was. Denk je dat? Ja, dat denk ik. Je hebt het goed. Ik heb het goed. Lekker, Jeremy. Yes. Jij snapt hem. Woo! Jij bent echt de man van de eeuw. Het is de plakje van de leeuw. Waarom doe je dat altijd? Als je een kat eet, ben je dan kaknies. Nu moet ik een gek vraagje. Dus nu moet ik een band. Nee, nu hoef jij niet. Moet jij een band. Nee, jij hoeft hem. Oh ja, nee, misschien wel leuk. Oh, misschien ook wel leuk. De verliezer moet hem beantwoorden. Brandt de hele tijd. Als ik een kat zou eten, ben ik kaknies. Inderdaad, kaknies. Ik heb geen idee. Kaknies? Oké, daar gaan we, hè. Ik wil wel eventjes eentje doen die ergens op slaat. Hey, ik heb alle tijd van de wereld. Ik ben lekker in mijn eigen huisje. Ik heb Jeremy Vrieskist over de vloer. Daar werd jij vroeger mee gepest. Nee. Oh, jammer. XX Charlon X9195. Wat zou je doen als jullie een krolse poes of een hitsige kater was? Ja, oh, nu komt het. Dit heb je zelf bedacht. Nee! Hou op. Hij staat er echt. Krolse poes. Een krolse poes of een hipsige cap. Bak. Ja. XSharon 11-1995. Vond je daar de naam raar voor las of zo? Ja. Waarom dacht je dat dit... Ja. Dat was Mind Tricks, hè? Ja. Oké, moet ik even het antwoord geven op de vraag? Ja, inderdaad. Wat zou je doen als jullie een krolse poes of hitsige kater was? De vraag is al raar. Gewoon mezelf laten castreren. Oké. Okay. Word je spijt me? Oh, wacht, ik heb nog iets leuks. Oh ja. Verrassing. Ja, dit is echt zo leuk ook. Zo spontaan. Echt extra verrassing. Leuk. Ik heb een cadeautje voor je. Voor mij? Nee, grapje, niet voor jou. Ja, echt leuk. Er staan babykleertjes op. Hey, doe nou even alsof je blij bent voor me. Oh, lekker. Ja. Plastic. Dit doet iedereen altijd als ze een pakketje openmaken. En dan doen ze even dit en dan hoor je al die klappertjes. Unboxing! Nice. Wat? Wat is dit? Waarom krijg je dit? Waarom heb ik dit gekregen? Dat weet ik veel. Een box wijn gekregen met Femke Louise overal. Waarom krijg ik dit? Hè? Ja, champagne zit hier. Champagne met Femke. Oh, yes, een kaartje. Hi Femke, namens RTL gefeliciteerd met het behalen van je Feed Award. Femke. Zij hadden even bedacht van ja, jij moet dit geven. Wij sturen het dan naar jou. Ja. Jij moet al die flessen geven. Wacht, zit er nog een fles voor D&D in dan, of niet? Nee. Ah. Femke, als je dit ziet en je wil nog champagne. Dan mag je hem komen ophalen bij mij thuis. Er zit ook nog stof op, zo goed is hij. Hey! What up, Kelfam? Hey! We zijn er. Er staan echt foto's op alsof je dood bent gegaan vorige week.
Vind je niet? Dit is voor Anna Loesje. Anna, mocht je nog lekker champagne willen hebben? Fucking mooi. En ik heb dan waarschijnlijk deze van Stuk TV. Ja hoor. Hey, gefeliciteerd Stuk. Fijne uitvaart. Oh, ik heb het al gekregen. Ja. Oké, we gaan door met de challenge. Ben je er klaar voor? Ja. Oké, Defano Holwijn vraagt: welke naam zouden jullie elkaar Pielemans geven? En waarom? Die heb je verzonnen. Nee. Echt niet? Defano heeft hem gesteld. Oké, ik heb wel een goeie. Hey, thanks Defano. Goeie vraag. Ik heb wel een goeie. Je hebt van die mooie namen altijd, maar ik denk dat we hier toch wel echt Lil Dicky hebben. Hey man, ik ga één keer op je hoofd slaan met de kist. Nou, dat is de naam. Maar jou er dan? Jezus, dat wordt toch even wat, hè? De Titanic. Wow. Als hij eruit zit, sta je er zo op, weet je wel. Wat kattengras. Oeh, neemt zo'n lekker stukje aarde mee. Waar smaakt dit nou naar? Wordt dat gras. Oeh. I'm ready, man. Ik heb de vraag van Dries. Is een hotdog een sandwich? Deze vraag is echt. Die is echt? Hij was bedacht! Nee! Ik had hem bedacht! Fuck! Ik had goed, deze hè? Snel bedacht. Ja, ik had hem eventjes in mijn hoofd al. Nee, dat is niet normaal. Dat is niet normaal, hè. Is een hotdog een sandwich? Want het heeft een broodje boven en beneden en er zit wat in. Ik vind het wel. Ik vind het wel. Een hotdog is een sandwich. Een hotdog is een fuck wat de rest van de wereld zegt. Boeit me geen reet, oké? Okay? Dirk X vraagt: heb je ooit zelfmoordneigingen gehad? Die vraag is nep. Fuck! Yes! Hij nep! Kut! Ik moet de vraag beantwoorden. Oh, kut! Ja, kut. Ik moet de vraag beantwoorden. Ik heb nog nooit zelfmoordneigingen gehad. Oh, dat is fijn. Nog nooit echt zelf. Ik heb er wel eens over nagedacht. Van hoe zou dat zijn? Hoe zou het zijn? Maar nee, ik heb nooit een zelfmoordneiging gehad. Oké, Maartje de Boer vraagt: bij wat voor verzekeringsmaatschappij zit Otje? Die is echt gesteld. Ja, die is echt gesteld. Ja. Kut, nu moet ik hem antwoorden, want nu, dat weet ik toch niet. Ja, Hans Anders! Nee, dat is niet eens een verzekering. Dat zijn brillen, weet ik ook. Oh, kut. Ja, ik weet niet wat het is. Nu mag ik je stenigen. Wat? Oké, okay, mijn beurt. Lisa Jansen 12. Oké. Okay. Zouden jullie elkaar doen als de andere meisje was? Die vraag is fake. Nee? Oh, kut. Hij was echt. Hey, Lisa Jansen 12, bedankt voor je vraag. Oh, hey, Lisa. Als jij een meisje was, dus bijvoorbeeld zo eruit zag en een meisje was. Denk ik. Yeah. Dus jij bent nu het meisje in mijn verhaal. Holy shit. Ja, maar hij heeft subs, hè. Dus ik zou hem keihard doen gewoon. Goed voor zo. De sub. Fuck it. Kut. Hij heeft subs. Ik heb hier een vraag van Noah. Heb je ooit een lamp met broccoli saus gegeten? Dat heb je bedacht. Yo! Nee, heb ik nee! Opgerotten nou! Ja. Klaar! Jij bent klaar mee! Fucking Noah! Hey, lekker gedaan. Je hebt zweethandjes. Ben je zenuwachtig? Ik heb helemaal geen zweethandjes. Ik heb gewoon koude handjes. Koude zweethandjes. Ik heb helemaal geen zweethandjes. Hij heeft koude zweethandjes. Ik heb geen zweethandjes. Jeremy pest mij. Zeker niet Daniel vraagt: zou je Otje doen? Die heb je bedacht. Hij staat er echt. Hij staat er echt. Hey! Hij staat er echt. Jullie weten niks, man. I got this under control. Good. Nou, eigenlijk niet. Want dan zou ik strafbaar zijn en dan moet ik de bak in. En dan, dat is vervelend. Goed antwoord. Ja, hè? Ik heb een leuke vraag. Ja, vind ik een leuke vraag. Nee, maar nu wil je kijken. Ben je er klaar voor? Ja. Quentin Snyder die vraagt het volgende, Kelvin. Zou je een deurklink willen zijn? Zo ja, kun je voor de rest van je leven iedereen een hand geven. En je vrienden... worden met iedereen, jongens, zodat je helpt met de deur open doen. Dit is echt. Ja, natuurlijk. Ja, jij was echt wanhopig en slecht aan het proberen te voorlezen. Het was echt een vraag. Hij is heel raar. Maar waar zou ik dan de deurklink willen zijn? In het huis van Donald Trump of van de koning. Daar wil ik een deurklink zijn. Dat is echt gewoon totaal niet boeiend, denk ik. Ik wil een deurklink zijn in het huis van Kelvin. Kan ik hem elke dag een hand geven? Shaila 010 zegt: als jullie zwanger zijn, zouden jullie elke keer jullie buiken aanraken? Oeh, dat is een goeie. Dat is een echte vraag. Dat klopt. Dat is een echte vraag. Lekker! En zou je dat doen? Ja! Zo hé! Tuurlijk! Zo. Dan kunnen de kinderen al van vroeg aan met elkaar praten. Elke dag! Jeremy, mensen denken dat ik Otje mishandel. Ja. Kun jij even aangeven dat dat niet zo is, ja, dat nu dat je hier bent? Hij mishandelt ons meer. Ja, die wilde vandoor hoor. Ja, die heeft helemaal geen zin in. Nee, later. Oké, ik heb hier een vraag. Bring it! Een vraag van Bob Feyenoord 1. Wat is het ergste wat je ooit hebt gedaan op school? Die vraag is bedacht. Hij is inderdaad bedacht. Ja hoor. Fuck. I feel this. Hoezo? Ik weet dit gewoon. Jongen, Bob Feyenoord 1 was best een goede user. Nee, nee. Raast dat je ooit op school hebt gedaan. Nou, ik heb een keer bij natuurkunde. Je hebt zeg maar zo'n kast met chemische spulletjes erin. Maar die hoort eigenlijk in een aparte kamer te staan. Officieel. Maar die stond dus bij ons op school onder onze tafel. Dus toen hebben we die laadjes opengegaan. Gingen we kijken wat erin zat. En er zat één potje in. Als je eraan rook, kreeg je gewoon meteen hoofdpijn. Dan hebben we dat potje meegenomen naar de toiletten. En toen hebben we door de toiletten heen gegooid. En toen moest
moesten letterlijk 3 lokalen eromheen moesten geëvacueerd worden. En toen zijn we zo snel naar huis gegaan. Als ik dit wist, hè, dan had ik je nooit uitgenodigd. Zo erg is dit. You're a crazy guy. Oh, maar wij schrokken toen ook zo erg. Er kwam echt zo iemand de kamer in. Wie het gedaan heeft, dan is je niet meer welkom! Christian Tijger vraagt: hebben jullie ooit ondersteboven een mannetje gezoend? Dat is een echte vraag? Echte vraag. Een echte vraag. Nee. Het is geen echte vraag. Het is geen echte vraag. Pa. Wat was de vraag ook weer? Weet je nog? Heb je ooit ondersteboven een mannetje gezoend? Nee. Echt niet? Ook nog nooit een vrouwtje, nee. Jij mag. Jamie en ik hebben ook een andere video gemaakt op zijn kanaal. Dat was hartstikke gezellig. Daarin gingen we zeg maar reclames kijken die niet extreem interessant waren. En eigenlijk wel heel erg geinig. Heel geinig. Echt leuk. Ja. Dus check het even. Doe even, kijk, geniet er even van. Ik heb hem. Ben jij er klaar voor? Deze moet goed zijn, hè? Als hij niet goed is, wat gebeurt er dan? Dan is de winnaar gewoon meteen bekend. Dan maken al die vorige punten niet uit. Dit is de vraag. Okay. Als we deze goed hebben... Okay. Stefan Strijder, heb je ooit een BH van je moeder gedragen? En als je klein was, heb je ooit een BH van je moeder? Die is echt! Nee! Was hij echt? Dat was echt! Ja! Yeah! Boeit me allemaal niks meer! Gast, doe eens even normaal! Boeit me niks! Oh, shit! Oh! De vraag nog beantwoord? Moet nee. Ik niet. Jawel, doe maar. Ja, heb ik wel gedaan. Ik weet niet eens meer wat de vraag was. Of ik een BH heb aangehad van mijn moeder toen klein was. Jij een BH aangehad van je moeder? Ja, joh, is toch grappig, ja. Uit mijn huis! Ah! Uit mijn huis! Nee. Oprotten! Neem de stoel maar mee! Ja, dankjewel. En je gaan we weg! Ook je telefoon. Denk maar even na over wat je hebt gedaan. Even goed nadenken. Abonneer even op mij.